Dames en heren, nog een weer applaus voor je beste mannen! Vastelovend gasten, want het is weer vasten. Lovend hier in Limburg, os, dus vastelovend gasten is begos. Vastelovend gasten, want het zal weer vasten. Lovend hier in Limburg zien, en wie is toch de Pipo bij Jolien? Handje! Ja, de Pipo, dat is vandaag Pieter van Gros Café Fratelli in Brunsum. En het is eigenlijk een klein wonder dat we hier staan, dat de bar nog recht zit, want het wordt een rotzooi gisteren met die confetti-uitzending. Kijk even met naar de volgende beelden. Ik heb de poetsploeg nog tot heel laat moeten aansturen om alles op te ruimen. De leiding van L1 wordt er ook gar niet blij met. Pieter, wie doet hier dat in de kroeg? Wat is echt confetti-beleid? Ja, het confetti-beleid is dat het carnaval is. Confetti hoort erbij. Dus ik zeg gewoon, rotzooi maken en feesten! Ja, welkom bij vastelovend gasten! Hey, vastelovend gasten, want het is weer vasten. Lovend hier in Limburg, oh, dus vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten is begos. Handje! Ja, we hebben geen drone, hè, dat weet je, want dat schuilt de deur. We hebben geen geld meer bij alleen, want die buizen hier alles op hier. En we goed, als we geen drone hebben, hebben we gewoon een link te nodig. En Dennis, we kregen mailtjes toe van, wie is toch de rare met het gekleurde ding aan die iedere dag bij jou in beeld staat? Nou, dat is Dennis. Ja, heb ze gaan leven, heb ze gaan sociaal leven? Wat is eigenlijk de reden dat ze iedere dag hier is? De gezelligheid. Dat is het, de gezelligheid. Als beloning, Dennis, moest je naar boven? We hebben voor dich een camera op een helm, de drone. Dat betekent dat we van dich echt vogelvlucht perspectief krijgen. Die kunnen ze een verhelderende blik werpen op de stammenstrijd tussen Gebroek en Venrooy. Want wees nou een echte stadsprins. Maar er ontbreekt nog wat, Dennis. Een neus. Nu is ze de kloondrone. Dames en heren, de kloondrone. Zusje Jolien Doston, ben je de eerste prins van vandaag? Ja, ze stond al te wachten. Zet de muziek maar aan en dan kan de prinsenparade beginnen. We beginnen met de stadsprins van Gebroek. Pas op met het afstapje. Geweldig dat je deze... Wat zet je ongelooflijk goed. Ja, dat dit wel zeggen. Wie lang best? Bijna 2 meter. Ja, en met die veer erbij, wie lang is het dan? Ja, nog net geen 4 meter dan. Ze overal binnen. Ondervinkt ze problemen? Heb ze de muts al af moeten doen? Ja, soms moet eraf en ene veer is al geknakt. Oh. Nou ja, dan moet ze misschien even voorzorgsmaatregelen nemen. Geweldig dat ze er best. En loop snel door, want de volgende prins is al alweer klaar. De prins en de prinses van Schilvent. Hier heb een jubileum. 2 keer 11 jaar heb je moeten wachten om prins te worden. Wie zit dat precies? Ja, ik heb 2 keer 11 jaar moeten wachten om prins te worden om mijn vrouw zoiets te kunnen krijgen. Maar het is gelukt. Dat is gelukkig. Wie heeft ze dat voor elkaar gekregen? Ja, nou, dat kan ik niet vertellen. Oké. Doe heb je minder lang moeten wachten. Wie beveelde tegen prinses? Super. Ja, wat is het chicste tot nu toe? Gewoon alles. Vastelovend gasten natuurlijk. Loop snel door. Landgraaf is Orgie de Geten. Het leuke is de prins van Landgraaf de woont gaan in de Landgraaf de woont in... Maastricht en Landgraaf. Oké, wie zit dat? Nou, ik ben prins en Landgraaf en ik woon gewoon bij mijn ouders, maar ik heb ook een kamer in Maastricht voor te studeren. Vingen die medestudenten, die huilenders er allemaal van? Ze is vooral gedaan om te lachen, maar ze vinden het ook allemaal heel leuk. En dat bevalt je goed? Ja, dat is heel leuk. Heel veel plezier. De kleine prins van Landgraaf, wie is toe? Tom. Ja, wie deed de groeten, hè? Wat wil je? Wie deed de groeten, prins, het van u? Is ze goed? Ja. Wie deed ze het zelf als jeugdprins? Ik vind dat ik het goed doe. Ja, kind. Nou, wat voor hebben, loop maar snel door. Nog een vereniging uit Landgraaf en daar zijn de vrouwen aan de macht. Wie heeft je die vrouwen? Wat is die naam? Tessa. Bianca. Ja, wat een geweldig initiatief. Alleen maar vrouwen aan de macht. Wie komt dat zo? Het is eigenlijk toeval. We kennen bij ons en een jeugdprins en een grote prins. En er zijn toevallig nu 2 vrouwen. Du bent geïnspireerd eigenlijk door die dochter, hè? Ja, mijn dochter loopt dat 12 jaar mee, dus... Dan wil ze als mam gewoon ook. Wie vingst u het? Leuk. Heel leuk, kijk, geweldig. Fantastisch dat ze allemaal zijn. U denkt,
dat wordt nu wel, dat is niet waar. We hebben nog in het prinsie de stadsprins van Venray. En dat is het kloor. En voor de mensen die dachten, wat was dat dan? Dat mensen, dat was nou de bumper. Leuk dat enthousiasme in de zaal. We hebben de eigenlijk hebben we vandaag... Dilemma eigenlijk. Ja, we hebben namelijk twee stadsprinsen. Althans, die van Gebroek, die zeggen ook dat ze stadsprins zien. En jij zegt het ook, hè? Ja, dat zeggen we ook. En waarom zit hier dan de echte stadsprins? Er is maar één de prins in Venray. We hebben maar één vereniging en dat is de Pielhaas. En dan mag ik prins van zien. Ja, we hebben eindelijk het ingezettene criterium laten gelden. Gebroek heeft maar 19.000 boeren. Jij hebt 30.000 boeren. Dus geen ziet een echte stad. Dat mag iemand van de jongens uit Venlo wel zeggen. Maar ik vind niet dat we boeren zien. We gaan in nog depenzeel kijken. Dus doe de mond even open. Kijk de mensen aan. Je moet antwoord geven en je mag niet op zie kijken. Leeg uit, spot aan 3, 2, 1, go. Je moet kiezen. De vastelovensroets of Circus Muk? Circus Muk. Adjudant Paul of adjudant Hans? Beide, geen keus. Nee, dat mag niet. Dat mag niet. Net nu moest kiezen. Anders pakken we ons nog dit van Gebroek. Dat is geen keus. Nee, dat moet. Dat moet. Zeg het. Paul Hans. Noordpool of Zuidpool? Zuidpool. Duo XL of de Toddenzek? Duo XL. Gratis optreden op de 11e van de 11e of betaald optreden met dan wel 10% nog op knubben? Gratis optreden op de 11e van de 11e. Bjorn of Mieke? Dat is niet zo moeilijk. Mieke natuurlijk. Een overstappen met de rood of een over gezellig banken met de vrouw? Een overstappen met de rood. Straks hier de confetti opruimen of een over Netflixen met die vrouw? Dan ga ik toch de confetti opruimen. Nooit meer boerenbroelof in Venray of nog eindelijk een boerenbroelof met Edward Linskes? Nog eindelijk keer boerenbroelof met Edward Linskes. Kameraad voor mij. Confetti in die naas of confetti in die mond? Dan doen we in de mond. Mond op. Ja! Poeh. Wilt je nog ergens op terugkomen hoe ik heet? Liever geen confetti in mijn mond. Dat was hem. Het is wel een echte stadsprins. Dames en heren, Prins Frank van Venray! Je maakt het volgende item aankondigen. Lukt dat nog met alle confetti? We gaan nu natuurlijk nog de... Ik heb geen idee. Oh, wederom, hij was net al helemaal fantastisch. Komt hij nog een keer? De bumper! Alves, een hukske vastelovend. Ja, Hukske Vastelovend, zo moet dat ongeveer klinken dan. Welkom bij het Hukske Vastelovend. De L1 heeft een psycholoog in de arm genomen om te onderzoeken waarom er de laatste tijd toch zoveel geschreven wordt op de zender. De omroep zelf denkt dat het misschien met de Vastelovend te maken heeft, maar de psycholoog zal alles vanaf 1 maart nog eens goed gaan onderzoeken en dan 1 juni een rapport uitbrengen over het geschreven bij L1. Het is zelfs al zo erg dat als de kinderen toeschrijven dat de elders zeggen van scheid eens mee hoe het is niet bij L1. Kom net terug uit Stijl, uit het museum van de Schutters en daar is de Vastelovensposter van Limburg gepresenteerd. Het is een combinatie van normale klassieke schildertechniek en digitale techniek. En het stelt een kind voor met heel veel kleuren. En de kunstenaar is een Belveldenaar die in Tegelen zijn atelier heeft. En dat is Sjer Jacobs. En die onthulde natuurlijk de poster vanmiddag door in het Schutteriemuseum. Kijk even mij, we hebben de instart. Heb ik die al gemist, de instart? Nee, ja, die komt er nog aan. De instart. Of, ja, dat is, en wat dit is Sjer Jacobs. dadelijk is eigenlijk een collage van digitaal en geschilderd. En dan maak je het alleen maar spannend, want niemand kan zich dat bij voorstellen. Dat is ook de bedoeling. Dus ik denk dat we maar onthullen. En dat is een hele hoop gedunst natuurlijk dan onthullen. Want die vlaggen zitten vast. Rechts is Ger Koopmans. Uit Schandelo. Bekend van de Gekke Mondag optocht. En links de Sjer Jacobs. En dan komt het schilderij naar voren. Daar is ze. Het kindje van Sjer. Fantastisch geluid. Sjer vertelde nog dat hij nooit de Vastelovend heeft gevierd. Zijn elders deed ook niet echt aan. Maar nooit de Vastelovend zeg maar arm. En dan komt er nimmer vanaf. Sjer Jacobs te maken van de Vastelovensposter. Die 100.000 keer is gedrukt. En die bij de Limburgse kranten natuurlijk te krijgen is. Ja,
dit exemplaar. Ik zou zeggen, hang hem voor de route. Dan hebben we natuurlijk nog belangrijk nieuws. We gaan vrijdag nog een van de grootste uitzendingen van L1. Dat is natuurlijk het LVK. En ook dit weekend staat weer helemaal bol van de vastelovensactiviteiten. En dan ga je het binnen nu en een kleine 2 weken ga je het helemaal los. Tot zo wiet, Hukske vastelovend, L11, Allah samen. Hoi hoi. Ja, en de Toddezek zijn hier misschien wel, nou ja, de grootste vastelovensartiesten van de provincie. En daarom wordt er toch ook een uitvragen staat hier volgend jaar nog op de 11e van de 11e. Met alles wat er is gebeurd. Natuurlijk, als ze daar nog steeds stonden op de 11e van de 11e. Ja, Geer. En ook wat je daarvoor niet betaald krijgt. Jazeker. Je zit er gewoon weer bij. Ja, absoluut. Ja. Dat is goed om te huren. Je hebt zelf aangegeven dat je heel geer een Emil Starkovic-pruik op wil doen. Dus hier zijn ze voor u. En heb je ook al geoefend of gaat het allemaal spontaan? Wacht even, verkeerd. Dat is verkeerd om, dat gaat eenmaal niet zo. Ja. Kijk. Oh, hier zit ze al. Ik zou zeggen, wij willen beginnen. Als we beginnen, Emil Starkovic. Ik haat die 3 J's. Ja? Ja, wat is de vrijdag te doen, hè? In Heerlen, en je moet allemaal naar Rotterdam komen, hè? Door is te doen, hè? En dan de laatste. Wat is dat lekker? Ja, die had gewoon overduidelijk. Miserabel mocht er nog steeds geen vervanger hebben gevonden. Hier staat het. We gaan snel naar Frans bij het kledingrek. Ja, want we hebben inderdaad gewoon één een beetje de sfeer bederven door niet verkleid te komen. Vandaag is iedereen verkleid. Alleen op televisie, het ziet van Doe een beetje het prachtig goed. Maar op televisie, die kleur, ja, die brik door de televisie heen. Die is te fel, dus je moet even een stapje muur doen. Je moet dat Jeske even dumpen dadelijk. En dan moet je terwijl de Toddezek zingen, moet je ook heel wat prachtigs uit. Het is de luxe kledingafdeling, hè. Moet je niet kruiken. En dat moet je houden als het nog lukt en moet om te kleden voordat de Toddezek klaar ziet. Als ook dat niet lukt, moet je met de Toddezek naar huis. Afgesproken? Ja. Oké. Amanda Oudbouwbach gaat zich trekken. Jolien, welke artiesten had zich ook alweer op de hoofdbühne stond? Emil Starkovic, de Toddezek, spek op de rubber. Welke gebeurt het? Wie wij allemaal heeft zien. Het moet maar het liefste doen wij toch niet aan de lijn. De gelden afgelaaien vol met vlees. Des niet zo gans gezond, maar waar ik het meeste knijs. Zo duidt het niet, dus echt geen centje bij. Een met de vaste loven en het die komt dan te zien. De rubber, ja, dat hebben die het gebeurd. De munt en zit dan kans en zie je nog beneden. Spek op de rubber en het pekt is in de rug. Wie werken spullen, anders hussen door de mee. Ja. Heb ik kieken op de bank. Maar als beloning kreeg ik toch het meeste stank verlang. Toen heb ik niet de regenboog gebogen. En stond ik op het en te blinken met de pot vol gold. Zo duidt het niet, dus echt geen centje bij. Een nette vaste loven en het die komt dan te zien. De rubber, ja, dat hebben die het gebeurd. De munt en zit dat kans en zie je nog beneden. Spek op de rubber en het bed is in de rug. Die werken spullen, anders
geworden toch? Kijk, fantastisch toch? Ja! Oké. De tollen zijn, dames en heren, aan de hand van we gaan de Prinsenquiz spelen met Prins Ger van Gebroek en met Prins Maurice. Applaus voor Prins Maurice en Prins Ger. Ook een beetje de staatsprins toch? Ja, de enige. Kijk zo. Bewegen. We hebben een beetje weerdigheid. De stadsprinsen bewegen maar weer. Die durpen, die doen zuur, maar een beetje weerdigheid. Oké, vraag 1. Na afloop van vastelovend gasten komen natuurlijk al die vastelovend verenigingen op Jolien en Megaaf. Die willen allemaal handtekeningen, die willen allemaal foto's maken, medailles uitdelen. Dit was prinses Cato, de jeugdprinses van Kelpen-Ola. Die wil ook een handtekening. Toen nog hoeven we een handje en toen gingen we kussen. Maar die hoeft niet 3 kusjes. Hoeft hij meer of minder dan 3 kusjes? Meer. Minder. We gaan kijken. Prinses Cato kreeg kusjes van mij. Laat op, prinses Cato. Let op. 1-0 voor Gebroek. Vraag 2. Let op. Eerste halve finale van het LVK. Daar zoet geen nog in duo. Ik zei de halve finale. Henk Hover heeft het woord. L1 radio en L1 televisie is er klaar voor. Ja. Henk wordt bedonderd door een beestheid. Hij wordt beroofd. Wordt er beroofd voor zijn neus of achter zijn rug? Achter zijn rug. Ja, voor zijn neus, grote dag, ja. We gaan kijken. Ik rooi nog aan om links achterop te letten waar de oud-prinsen van zusteren stond. Ben je een heel deur bord van ons, kijk. Let op. Henk heeft niks in de gaten. Ze pakken het bord in. En ze nemen het mee. Oeh. Niet voor de neus, achter de rug. 2-0 van Gebroek, ja. Oké, deze is voor. Let op. Wat is dit voor een bier? Schoon luisteren. Een hondje. En dan snap ik dat het een hond is. Maar van wie is die hond? Weet niet. Geen idee? Geen idee. Henk Hover. Wilt je dat? Nou, ja, wat ik geef. Henk Hover. Ook Henk Hover. We gaan kijken van wie is die hond? Van Tom Doesborg. Wat zit. Oké, laatste vraag. We gaan naar Venrooy. En Venrooy, dat is een van de weinige plaatsen waar ze de afgelopen 10 jaar echt iets nieuws hebben bedacht. Namelijk het roetsen op zaterdag. Dat is dit. Dan gaan ze op zaterdag roetsen de vastelovens in. Bomvolle merk. Keihoeksig. En dan het kalve water in die complete pak. Nu gaan ze in de rest van de provincie zien ze dat al nog doen. Zien mensen zich veurend bereiden. Deze meneer is aan het oefenen in de tuin. Gaat dat goed of gaat dat niet goed? Gaat niet goed. 2-1 voor... nog steeds voor Gebroek. Deze mevrouw gaat ook oefenen, maar die heeft het moeilijk gemaakt. Kijk, die heeft een blok in zijn zwembad gelegd. Let op. En dan kan ze op dat blok springen. Dan heeft hij er neven nog een zwembad liggen, kan ze niet zien. Maar via dat blok komt hij op dat zwembad in dat andere zwembad terecht. Nu is de vraag, die duidt zich pien. Duidt hij zich pien aan zijn voet of aan zijn kop? Aan de voet. Aan zijn kop. Aan zijn kop, let op. Dus via dat blok naar de andere kant van het zwembad. Oh! 3-1. Tot slot, 5 punten, je kunt nog winnen. Deze meneer gaat ook oefenen, die heeft een ganse baan gebouwd. Waar zijn buren kunnen kijken, die baan is 153 meter lang en dan kun je in een zwembad terecht. De vraag is, holt hij de 147 meter of holt hij die niet? Nee, holt er wel. We gaan kijken, 143 meter, laat maar komen. Oh! We hebben een winnaar, Prins Maurice! De prijs is een echte medaille van L1. En de stadsprins moet hij van het durp het omhangen. Dames en heren, dat was de Prinsenquiz. Bumper! Prins Juri, heeft ze ook zo'n behoefte aan een rustmoment? Ja. Wieso? Ja, dat Frans is zo aan schreien. Ik houd toch op, man! Gelukkig is onze razende reporter Anne weer voor ons op stap. Ze is vandaag een heerle om de vastelovend aan te kondigen, in te luiden. En niet vermoedende heerlenaren in dit geval. Ja, gewoon heel erg te lozen schrikken. Anne, waar ben je precies? Heb je al een slachtoffer gevonden? Anne? Hoor je mij? Het huis hier op de hoek uitgekozen bij de windlichten. Als jullie hier zo bij het hekje gaan staan. Oh, er is al iemand. Nog voordat we aangebeld hadden, stond er al iemand op de gang. Oh, hij gaat naar buiten open. Dat is helemaal nieuw. Hoi, goedenavond. Goedenavond. Hoi, wij wilden vragen of dat we hier de vastelavond mogen inluiden. Ja, natuurlijk. Ja, weet je zeker? Ja, zeker.
vanavond? Bij Michelle. Hallo. Oh, dat is wel in de stemming, hè? Ja. En wat doen jullie normaal met de vastelavond? In Heerlen natuurlijk carnaval vieren. In Heerlen natuurlijk. Ja, natuurlijk. Nou, hartstikke fijn dat wij vanavond mochten langskomen om de vastelavond in te luiden. Ja, heel leuk. En dan, dan rest ons alleen nog... Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Zingen, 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 zingen. Zwijgen, En nu Vastelovendkast in de studio. We staan hier, dames en heren, want het is direct om te spannen met een dorpsprins en een stadsprins. Een prins van een gaat en een prins van een megastad. Wat is eigenlijk het vooroordeel wat geen stadsprinsen hebt tegen prinsjes van een dorp? Helemaal geen. Nou, dat is niet eerlijk. Wij hebben Venray zelfs... Ik hoorde toch net praten over wie die het roet zogen en wat die... We hebben het... Nee, oké. En wat is het vooroordeel tegen stadsprinsen? Ja, die zijn zo stief, die kunnen gaan en bewegen. Oh! Hey. Oké, dat gaan we testen. Hebben de stadsprinsen de joeks in zich? Wat is zo'n scepter? Die hebben we niet. Oké, alstublieft. Bovenop hing een piñata. Dit zit vol met confetti. Dadelijk als er muziek is, mag je bewegen. Je mag de beurt allebei 3 keer houden op de muziek. En dan flink lot in joeksen, hè. Wie de confetti eruit krijgt, dat is de echte joeksige prins. Dan wint het stad of het dorp. Maar pas houden als je muziek huurt van... Jolien, we hebben we vandaag als topartiesten. Ja, Duo Excel is hier! Ja, en het is wel eigenlijk een enorme teleurstelling voor ze geweest. En misschien wel nog steeds dat ze niet in de LVK-finale zitten. Dit stingen op hun website niet te geloven. Dames, wie groeit wordt de teleurstelling? Nou, we hadden toch wel gedacht dat we erin zouden zitten. Het pleetje klopte, tekst was goed, melodie was goed. En weer brengen dat goed. We hebben gelijk. De vloer was naad. We komen niet meer bij de van. Ja, weet je, dat zingen dat lukt dan misschien niet zo goed wie je zou het willen. We hebben ontdekt, je hebt ook nog een ander talent. Dat is namelijk acteren. Dat doen ze in het Maastrichts Volkstheater. En we willen u aan een kleine challenge onderwerpen. We laten u filmscènes uit hele beroemde Hollywood blockbusters dat we u naspelen. En in het vet Maastrichts. Natuurlijk in het Maastrichts. Oh, ja. Eerste is James Bond. Kijk met. Lord of the Rings. Hurig genoeg in mijn oor. Kijk met. You shall not pass! Wow! En een fijne die langs mij heen komt! Wow! Ja, dat is geslaagd. Dit was de toveneer. Dat is niks, hè? Maar wacht, we zijn wel kritisch. Kent u ook andere genres goed? Alles. Kijk met naar het volgende fragment. Ja, volgende fragment. Vodka martini. Shaken and stirred. Do I look like I give a damn? Dan ben ik de andere. Vodka martini. Gereurd of gemixt? Dat maakt me geen fluit uit. Vullen! Nog één. Een filmklassieker eind jaren 90. Zwijmel met Titanic. I'm the king of the world! Moeilijk Maastricht! Moeilijk Maastricht! Moeilijk Maastricht! Ja, ik denk, als ze het niet meer hebben willen voor te zingen, we kunnen alle rollen doen van verzien, theaterdieren, ten top. Ja, ze zijn helemaal geslaagd. Een goed applaus voor Duo Excel. En kijken of ze dan toch nog een beetje kunnen zingen. Speciaal voor ons, het liedje dat niet in de LVK-finale zit. Het 11e geboorte. Duo Excel. Mozes op de berg, die heeft dus geleerd. Met zijn 10 geboden, het liefste niet verkeerd. Al wordt met dat gevregel, verstandig onbereid. Houd je niet de cup in, nou houdt je dan van net. Met een goeie winst
vind ik zo, kunnen ze beter zingen of acteren? Nee, ja, maar welke liedjes stonden allemaal in de finale? Als dit niet eens in de finale komt, maar dan moeten dit echt goede liedjes zien. Toch eens kijken vrijdag naar de herhaling van het LVK. Wil jij trouwens Fabrizio? Nee. Ja. Chic is me dat. Lange kwartzo. Mensen, vorige week in mijn oor af. Zoet ik een beetje in de lappenmand. Dus ik denk, ik pak de vleger naar Lapland. Ik zit in de vleger en dan moest ik wat in de vleger doen. En even me zit een meidje en ik kom met een meidje in de proot. Ik zeg, wat duistig eigenlijk? Ja, zit het meidje. Ik ben researcher aan de Radboud Universiteit in Nijmegen. Ik zeg, interessant. Wat onderzoekt ze dan? Ja, zit het. Ik doe een onderzoek naar het mannelijk geslachtsorgaan. Aha, zeg ik. Ben je al klaar of ben je nog bezig? Nee, zei het. Ik ben nog bezig, maar er zijn al 2 bevindingen. Ik zeg, welke? Ja, zei het. Indianen hebben de diekste en Grieken hebben de langste. Maar, zei het. Ik zal me even voorstellen. Ik ben Petra. Ik zeg, aangenaam. Winnetou Papadopoulos. Lange